Duurzame logistiek. Hoe werkt dat nou in de praktijk? Frank Scholten van Avico is een van de koplopers in het Lean & Green programma. Hij deelt zijn ervaringen met Geanne van Arkel en Rolf van der Licht van Interface, samen met Toon Verhoeven van Bakker Logistiek. Hun gesprek gaat over leiderschap in duurzaamheid, zowel intern als in de logistieke keten. Duurzaam leiderschap is voor mij dat je zelf het voortouw neemt en het voorbeeld geeft en mensen motiveert om dingen anders te gaan doen, beter te gaan doen. En je moet ook zelf, ik zeg altijd, op het sinaasappelkistje gaan staan en het uitdragen wat je wilt en anderen ook meenemen, storytelling, en ook bereid zijn daar als verlader zijn ook in te investeren. Niet beperken tot het kleine groepje wat er is, nee, betekent wel dat je als verlader zijn juist een stuk commitment, vertrouwen moet geven om bedrijven de ruimte te geven om te kunnen investeren. Dat wil niet zeggen dat je de investering op je moet nemen. Dat kan die vervoerder of de logistieke dienstverlener altijd doen. Maar zelf moet je wel een bepaalde basis, een fundament leggen. Bijvoorbeeld door contractduur. Om hem de ruimte te geven om te investeren, zodat je gezamenlijk uiteindelijk verder komt. Want daar gaat het om. Het is iets wat je gezamenlijk doet. Alleen kun je het niet. Zelfs een bedrijf als Avico kan het niet alleen. We hebben onze partners daar echt bij nodig. Mijn duurzaamheidsagenda die begint ermee dat ik het niet alleen kan. Ik kan verschrikkelijk goede ideeën hebben, maar uiteindelijk heb ik altijd andere partijen nodig om ze te realiseren. Want als je praat met verladers en je kunt praten met elkaar over een betere beladingsgraad, dan geeft dat enerzijds minder kosten per pallet, maar natuurlijk ook minder uitstoot naar de omgeving. En dat is nou precies waar het over gaat, om die samenwerking te zoeken met elkaar. Het gaat altijd over leiderschap, het beïnvloeden van het gedrag van mensen. En dat is mijn rol en die van mijn collega's. Om elke dag opnieuw die wedstrijd te willen winnen. We hebben ook een organisatie met 1500 mensen. Nou, die kan ik niet allemaal bereiken. Dus het is ontzettend belangrijk dat we ook in de selectie van mensen rekening houden dat er gewoon intrinsiek een waarde zit dat ze tegen verspilling zijn en tegen de impact op het milieu. Duurzaamheid is natuurlijk een belangrijk onderwerp voor ons in de logistiek. Wij verankeren dat met name door projecten als Re-entry. Re-entry is een project waarbij wij tapijtegels terughalen uit de markt en in de vorm van recycling weer terugbrengen in ons operationele circuit. Daarnaast hebben wij een project waarbij een palletoptimalisatie, een payloadverhoging gerealiseerd is. Daarmee reduceren we het aantal transportbewegingen in de supply chain. Nou, ander project wat we gedaan hebben is de samenwerking met onze ketenpartners. Ik geloof sowieso dat een duurzaam effect te maken heeft met een samenwerking zowel met klanten als een samenwerking met suppliers, met leveranciers. En als je kijkt naar klanten, dan is het met name een stukje awareness creëren waarbij je meer ruimte krijgt in je supply chain om daar meer effectievere en duurzamer transportstromen in te zetten, zoals bijvoorbeeld intermodaal transport. Dan gaat het over en een strategie, een stip op de horizon neer te zetten als bedrijf, maar vooral ook mensen in hun kracht zetten om daar zelf een rol in te spelen. En dus het is niet alleen top-down, maar ook zeker ook bottom-up. En daar hebben we bij Interface heel veel ruimte voor gecreëerd. Nou, een goed voorbeeld is ons ambassadeurschapsprogramma, waarbij mensen worden uitgedaagd zelf na te denken over hoe zij vanuit hun eigen rol en expertise kunnen bijdragen aan duurzaamheid en om onze missie om een herstellende bijdrage te leveren aan milieu en maatschappij. En zelfs uiteindelijk klimaatpositief te opereren. Climate takeback noemen we dat. Het tweede niveau is, oké, hoe kun jij vanuit jouw expertise in jouw functie als logistiek manager of als marketingafdeling of als designer of als verkoper bijdragen aan de missie van Interface? Als verkoper heb je juist de kans om klanten mee te krijgen, meer duurzamere keuzes te maken. En als inkoper kun je juist met je toeleveranciers werken om tot meer duurzame oplossingen te komen. Het helpt zeker als je met partijen samenwerkt die al het duurzaamheidsconcept in hun mind hebben. Dan heb je toch vaak mensen met eenzelfde gedachte, eenzelfde filosofie in hun achterhoofd die openstaan voor veranderingen, voor vernieuwingen. Meer weten over duurzaam leiderschap in de logistiek? Bezoek de Lean & Green Meet Hub op 19 december.